Dat is ik de vraag voor Johannes Kramer. Van de Moon, Ier en Betiet, giet hij naar de stembus in Sint-Warp Siebranda-Boren. Goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Meneer Kramer. Ja, het is een spannende dag. Natuurlijk persoonlijk voor de partij, maar ik voor Friesland. Wat voor kant gaan we uit Machinaal? Gaan we terug op een koers die we Machinaal de rond de 4 hier goed deelzet hebben? Of gaan we andere kanten uit? En dan het stemhokje in en het goede vakje reetmaatje. Het wordt nog een lange dag voor de listloeker van de FNP. Pensioen let weet hij hoe zijn partijen dien had. En dat hield ik voor deze man, Sander de Rauwe. Nou nog Tweede Kamerlid, maar hij wil graag met zijn partij in de coalitie aanst. Hij stemt net in zijn eigen wemplak, maar in Serhuisterveen. Jo, wij in Bolzert. Ja, en hier ben het Joop Atsma. En Joert zal ik mij Joop te jaren stemmen. Want een stem op het CDA Joert betekent echt een stem moord voor Joop Atsma in de Eerste Kamer. Is het een spannende dag? Ja, ik denk dat het voor heel Nederland spannende dag is. En als just wat er in Friesland op het spul zit, ja, dan is het voor hem een spannende dag, maar voor mijzelf ik. Letter op de dag stemt de Rauwe nog in zijn eigen wemplak Bolzert voor het wetterskip. In Raad is het restig. Het dorp van Janne Wietske de Vries, listloeker van de PvdA. Maar bij de Vries klopt het hudderozoors. Is het een spannende dag? Ja, toch wel. Iedereen heeft zo zijn best doen en echt alles uit de kast halen om campagne te voeren. En dat jouw gewoon een heel goed gevoel. Boorman, Ja, zeker. stem nou op haar? Ja, misschien wel. Goed zo, luisteren. Maar misschien ik net. Misschien ik net. En nou mat ze het uit handen aan de listloekers. Jo ben onbaar. En ik de Frieske listloekers ben van deze tijd. De stemvie helpt misschien nog de laatste stemmer uit de streek.